Semana passada, nós trazemos update de Linear Park fase 2, que por certo está canando de passo mais ligeiro a pensa, por certo. De parte de DW, nós podemos compreender que o contratista está tomando o trabalho na sério e não está passando de nenhum contratempo de maneira a passar do passado com o contratista de parte fase 1. Líder do projeto explica que esta primeira de entrega do projeto promete que dia 12 de dezembro é aqui ainda. Het is de bedoeling dat wij medio 12 december gereed zijn met de hele werkzaamheden hier zo aan het Linea Park 2. Dat loopt heel goed volgens schema in overleg met ADCO. We hebben een planning opgesteld met ADCO en iedere morgen, zeg maar, wanneer we klinkers nodig hebben, zijn ze zo rond 7 uur zijn ze hier op het werk met hun stenen. Dus dat loopt perfect eigenlijk. Het weer, dat speelt alles. Als je hier een zware regenbui krijgt, ja, dan lig je eigenlijk misschien wel een halve dag stil. Maar dat hebben we gelukkig tot nu toe niet meegemaakt.